Zie je die vrouw? Bijna roerloos staat ze. En in haar handen een kom, een wiegje, koestert ze een sleutel. Ze bekijkt hem. Praat ze tegen hem of niet? Ze staart ernaar, als naar een baby die plotseling haar leven kruist. Nieuwsgierig, verbaasd, maar ook enigszins ontzet, ontsteld. Ze perst wat spuug tussen de lippen en plenkt dat in haar handen op die baby. Op die sleutel van haar. En draait lichtjes met haar hoofd. Alleen om te voelen of het er nog zit, of zij daar staat. En niet bijvoorbeeld het visioen van die zwerver die ze diezelfde dag heeft zien knielen aan de voet van een reclamezuil. Hij draagt een zwart pak. Hij draagt een zwarte hoge hoed. En knielt voor een blikje bier. Strekt zijn hand ernaar uit. Ook dat een offer, net als zij. Maar waar moet ze met die sleutel heen? Ze heeft niet eens een slot. Dat kan een manier van leven zijn, maar niet de hare. Dat kan zelfs erkenning brengen, maar niet voor haar. Een prijzenregen, dankjewel. Voor haar geen sleutel zonder slot. En ze doet haar handen uit elkaar. En kijkt hoe die sleutel, die baby van haar, van wie nog meer, op de stoepsteen valt. Het kermt wat, gromt wat, zwijgt. En dan kijkt ze om zich heen en vervolgt de weg. Maar laat niet na om eerst haar voet nog even op dat dode ijzer te zetten, waarvan ze ooit dacht en nog steeds denkt, het is een geschenk. En vervolgt haar weg, weg. Ze houdt niet zo van die grappen die iemand wie... Waar? Boven haar? Voor haar bedenkt. En neemt zich voor ook deze te vergeten. Als een brommer ook deze gedachte onderbreekt. En zij alweer geniet van de contouren onder het rode jek. Vlak voordat het verdwijnt achter een gemeentewagen. En dan begint het zingen. Een toonloos zingen eerst. Een muziekloos zingen. Een geluidloos zingen. Meer een onverhoedse tinteling. Een aandacht vragen. Dat zich jarenlang uit de wereld heeft teruggetrokken. En nu de moed bijeenraapt. Erop uittrekt. Haar wereld in. Die aan wil raken. Wil omarmen. Wakker wil schudden. Toe wil brullen. Ook toe brult. Haar oppakt en meeneemt. Ze heeft geen tijd om te kijken. Alles wat ze daar zou zien, nu overbodig. Een museum. Een dode stad. Bedolven onder lage stof. Een leeggehaald archief. De mensen die ze heeft gekend, een stapel bleke foto's. De stemmen verstomd, overstemd door de stem die zich nu uit haar los rukt. Het op haar brullen zet, de wereld uit zijn draai wil brullen. Want ik ben... En zonder is... En daarom luister.